أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Na het reciteren van de tashahhud, ta'awuz en suratul Fatiha verklaarde Hazrat Khalifatul Masih V, Ayyadahullah Ta'ala bin Nasr al-Aziz. In de vorige preken werden de verslagen in het leven van Hazrat Umar verteld, inclusief de expedities en veldslagen waarin hij vocht. Met betrekking tot Ghazwa Hamra ul-Asad wordt vermeld dat na de slag bij Uhud de heilige profeet, vrede zij met hem, terugkeerde naar Medina. De Quraysh gingen op weg naar Mekka, maar de heilige profeet, vrede zij met hem, ontving het nieuws dat de Quraysh van plan waren om opnieuw aan te vallen. Dus vertrok de heilige profeet, vrede zij met hem, met zijn metgezellen naar een plaats genaamd Hamra ul-Asad. Hamra ul-Asad lag 8 mijl van Medina. Ik zal een gedeelte vertellen van wat Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib heeft geschreven over de expeditie van Hamra ul-Asad. Hoewel het leger van de Quraysh blijkbaar naar Mekka was getrokken, werd gevreesd dat deze zet een complot kon zijn om de moslims te overvallen en plotseling terug te keren om Medina aan te vallen. Daarom werd op deze nacht een regeling getroffen voor de veiligheid in Medina en de metgezellen hielden in het bijzonder de hele nacht de wacht bij het verblijf van de heilige profeet, vrede zij met hem. De volgende ochtend werd ontdekt dat deze vrees niet louter speculatie was, want voorafgaand aan de Fajr-salaat ontving de heilige profeet, vrede zij met hem, het nieuws dat het leger van de Quraysh op een paar mijl van Medina was gestald en een verhitte discussie plaatsvond onder de leiders van Mekka, dat gebruikmakend van deze overwinning waarom niet Medina aanvallen. Sommigen van de Quraysh beschimpten elkaar door te zeggen: je hebt Mohammed, vrede zij met hem, niet gedood, noch heb je de moslimvrouwen als slaven genomen, noch hebben je hun bezittingen en rijkdommen in beslag genomen, maar toen je de overhand over hen kreeg en de kans kreeg om hen volledig te vernietigen, heb je hen gewoon verlaten en ben je teruggekeerd, zodat zij weer kracht kunnen verzamelen. Er is nog tijd, laten we terugkeren en Medina aanvallen en de moslims voor eens en voor altijd ontwortelen. Daartegenover stelde de andere: jullie hebben de overwinning behaald. Beschouw dit als genoeg geluk en keer terug naar Mekka, opdat wij ook deze reputatie niet verliezen en deze overwinning in een nederlaag verandert. Echter uiteindelijk kreeg de mening van de hartstochtelijke de overhand en de Quraysh maakte zich gereed om terug te keren naar Medina. Toen de heilige profeet, vrede zij met hem, op de hoogte werd gebracht van deze gebeurtenissen, kondigde hij onmiddellijk aan dat de moslims zich moesten voorbereiden. Maar tegelijkertijd beval hij ook dat behalve de mensen die hadden deelgenomen aan Uhud, niemand anders met hen mee mocht gaan. Er wordt ook vermeld in overleveringen dat toen de heilige profeet, vrede zij met hem, vernam van deze discussie tussen de Quraysh,
de heilige profeet, vrede zij met hem, Hazrat Abu Bakr en Hazrat Umar riep en hen op de hoogte bracht van de zaak. Beide adviseerden dat ze achter de vijand aan moesten gaan. Zodoende bonden de strijders van Uhud, van wie de meesten gewond waren, hun wonden en sloten zich aan bij het gezelschap van hun meester. Er staat geschreven dat de moslims bij deze gelegenheid met zoveel vreugde en ijver vertrokken, alsof ze een triomfantelijk leger waren, dat de vijand achtervolgt. Na een afstand van 8 mijl te hebben afgelegd, bereikte de heilige profeet, vrede zij met hem, Hamra al-Asad. Nu het avond was, gaf de heilige profeet, vrede zij met hem, de opdracht om juist op deze plaats een kamp op te zetten. Hij droeg verder op om vuren te ontsteken op verschillende plaatsen in de vlakte. Zo werden in een mum van tijd 500 vuren ontstoken in de vlakte van Hamra al-Asad, wat ontzag inboezemde in het hart van elke toeschouwer van ver af. Hoogst waarschijnlijk bij deze gelegenheid presenteerde een afgodische leider van de Khuza-stam, genaamd Mabad, zich voor de heilige profeet, vrede zij met hem, en betuigde zijn medeleven voor degenen die waren gesneuveld bij Uhud, waarna hij zijn weg vervolgde. De volgende dag toen hij Rauha bereikte, zag hij dat het leger van de Quraysh daar gelegerd was en dat er voorbereidingen werden getroffen om naar Medina terug te keren. Mabad ging meteen naar Abu Sufyan en zei: "Wat ben je van plan te doen? Bij God, ik heb zojuist het leger van Mohammed in Hamra al-Asad achter me gelaten en nog nooit heb ik zo'n ontzagwekkend leger gezien. Ze zijn zo gepassioneerd vanwege hun spijt over de nederlaag bij Uhud, dat ze je ter plekke tot as zullen reduceren." Abu Sufyan en zijn volgelingen waren zo onder de indruk door deze opmerkingen van Mabad, dat ze het idee om terug te keren naar Medina lieten varen en zich meteen naar Mekka haasten. Toen de heilige profeet, vrede zij met hem, het bericht ontving dat het leger van de Quraysh op deze wijze was gevlucht, dankte hij God en zei: "Dit is het ontzag van God, dat hij in de harten van de ongelovigen heeft ingeboezemd." Hierna bleef de heilige profeet, vrede zij met hem, nog 2 of 3 dagen in Hamra al-Asad. Ghazwa Banu Mustalik vond plaats in Shaban 5 Hijra. Deze veldslag stond ook bekend als Ghazwa Muraisi. Dit vermeldend schrijft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib: "De oppositie van de Quraysh begon met de dag een gevaarlijke vorm aan te nemen, en door hun samenzweringen hadden ze reeds vele stammen tegen de islam en de stichter van de islam opgehitst. Hun vijandigheid creëerde nu echter een nieuwe bedreiging, in die zin dat de stammen van Hijaz, die tot dan toe goede relaties met de moslims hadden onderhouden, nu tegen hen begonnen op te komen, vanwege de opruiende plannen van de Quraysh. In dit opzicht nam de Banu Mustalik, een tak van de befaamde Khuza-stam, het voortouw en begon zich te mobiliseren om een aanval tegen Medina te beginnen. Hun opperhoofd Haris bin Abi Zarar reisde langs de andere stammen van die regio en bracht ook verschillende andere stammen aan boord. Toen de heilige profeet, vrede zij met hem, hiervan nieuws ontving, zond de heilige profeet, vrede zij met hem, uit voorzorg een metgezel genaamd Buraida bin Husayb naar de Banu Mustalik om inlichtingen te verzamelen en verzocht hem om snel terug te keren, met inzicht in de stand van zaken. Toen Buraida aankwam, ontdekte hij dat er inderdaad een zeer grote bijeenkomst aanwezig was en dat er voorbereidingen werden getroffen om Medina met grote hevigheid en oproer aan te vallen. Hij keerde onmiddellijk terug en bracht zijn bevindingen over aan de heilige profeet, vrede zij met hem. Volgens zijn gewoonte, als een preventieve maatregel, spoorde de heilige profeet, vrede zij met hem, zijn metgezellen aan om op weg te gaan naar de woningen van Banu Mustalik. Een groot aantal metgezellen bereidde zich voor om te vertrekken. In feite een grote groep hypocrieten, die tot dan toe nooit in zulke aantallen waren meegekomen, gingen ook op weg. De heilige profeet, vrede zij met hem, liet Abu Zar Ghafari, of in het licht van verschillende overleveringen Zaid bin Harsa, achter als de emir van Medina en vertrok in de naam van Allah uit Medina in Shaban 5 Hijra.
Er waren slechts 30 paarden in het leger, hoewel kamelen in een iets groter aantal beschikbaar waren. De moslims reisden om beurten op deze paarden en kamelen. Tijdens deze reis vonden de moslims toevallig een spion van de ongelovigen, die gevangen werd genomen en aan de heilige profeet, vrede zij met hem, werd gepresenteerd. Na hem ondervraagd te hebben, toen de heilige profeet, vrede zij met hem, ervan verzekerd was dat hij werkelijk een spion was, probeerde de heilige profeet, vrede zij met hem te peilen naar informatie die relevant was voor de ongelovigen, maar hij weigerde. Bovendien, aangezien zijn houding verdacht was, volgens de gebruikelijke wet van oorlogsvoering, executeerde Hazrat Umar hem. Hierna rukte het moslimleger verder op. Toen de Banu Mustalik de dreigende komst van de moslims ontdekte en het nieuws ontving dat hun spion gedood was, werden zij zeer angstig. Hun eigenlijke bedoeling was om Medina op de een of andere manier onverwachts aan te vallen. Maar door de waakzaamheid van de heilige profeet, vrede zij met hem, waren de rollen nu omgedraaid. Ze waren enorm onder de indruk en de andere stammen, die zich ter ondersteuning bij hen hadden aangesloten, werden zo angstig door de kracht van God, dat ze onmiddellijk hun zijde verlieten en naar hun huizen terugkeerden. Wat echter de Banu Mustalik betreft, de Quraysh hadden hen zo diep bedwelmd met vijandschap jegens de moslims, dat ze zich nog steeds niet van oorlog onthielden en volledig vast besloten bleven om het moslimleger met volle kracht te bestrijden. Toen de heilige profeet, vrede zij met hem, Muraisi bereikte, dicht bij de plaats waar de Banu Mustalik zich bevonden, een plaats gelegen tussen Mekka en Medina, nabij de kust van de zee, beval de heilige profeet, vrede zij met hem, om het kamp op te zetten. Na het regelen van de gelederen en de verdeling van vlaggen enzovoort, droeg de heilige profeet, vrede zij met hem, Hazrat Umar op om voorwaarts te gaan en aan de Banu Mustalik aan te kondigen dat zelfs nu, als ze afzien van hun vijandschap jegens de islam en de heerschappij van de heilige profeet, vrede zij met hem, accepteren, ze vrede zouden ontvangen en de moslims zouden terugkeren. Ze weigerden echter krachtig en bereidden zich voor op oorlog. Er staat zelfs geschreven dat de eerste pijl werd afgeschoten door een man van hun stam, toen de heilige profeet, vrede zij met hem, getuige was van hun vijandigheid, beval hij de metgezellen om ook te vechten, aangezien de vijand al was begonnen met te vechten. Gedurende enige tijd wisselden beide partijen een regen van pijlen uit, waarop de heilige profeet, vrede zij met hem, de metgezellen beval een plotselinge aanval uit te voeren. Als gevolg van deze plotselinge aanval verloren de ongelovigen hun houvast. De moslims omsingelden hen zo vaardig dat hun hele stam omsingeld raakte en gedwongen werd hun wapens in te leveren. Met slechts 10 slachtoffers onder de ongelovigen en 1 onder de moslims kwam er een einde aan deze oorlog, die een gevaarlijke vorm had kunnen aannemen. In het leven en karakter van de zegel der profeten schrijft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib: het is ook nodig om te vermelden dat er een overlevering is over deze ghazwa in Sahih Bukhari, waar wordt verteld dat de heilige profeet, vrede zij met hem, de Banu Mustalik aanviel op een moment dat ze er niet van op de hoogte waren en water gaven aan hun dieren. Echter, als men nadenkt, is deze overlevering niet in tegenspraak met het relaas van de geschiedschrijvers. Integendeel, beide overleveringen hebben betrekking op 2 verschillende tijden. Dat wil zeggen, toen het moslimleger de Banu Mustalik naderde, op dat moment, aangezien ze niet wisten dat de moslims zo dichtbij waren gekomen, hoewel ze zeker wisten dat het moslimleger op het punt stond te arriveren, waren ze nog steeds op hun gemak, in een ongeorganiseerde staat. Het is juist deze toestand waarvan Bukhari melding heeft gemaakt. Toen ze echter het bericht ontvingen dat de moslims volgens hun eerdere voorbereiding waren aangekomen, stelden ze zich onmiddellijk in slagorde op en maakten zich gereed om te vechten. De historici hebben op deze tweede toestand gezinspeeld. Allama ibn Hajar en andere onderzoeksgeleerden hebben deze 2 variërende vertellingen juist
op deze manier met elkaar verzoend. En het is deze toelichting die juist lijkt te zijn. Bij de terugkeer van de expeditie van Bani Mustalik deed zich een incident voor, dat is overgeleverd in Sahih Muslim. Hazrat Jabir bin Abdullah overlevert: we waren met de heilige profeet, vrede zij met hem, tijdens een expeditie. Dit wil zeggen de expeditie van Bani Mustalik. Toen een man van de Muhajirin en man van de Ansar op zijn rug sloeg. De man van de Ansar riep naar de Ansar en de Muhajirman riep naar de Muhajirin. Dit wil zeggen, beide riepen om hulp van hun volk. Dit nieuws bereikte de heilige profeet, vrede zij met hem. En toen hij de opschudding hoorde, zei hij: wat is dit geschreeuw van de Jahaliya? Zij zeiden: o boodschapper van Allah, een man van de Muhajirin sloeg een man van de Ansar op zijn rug. De heilige profeet, vrede zij met hem, zei: laat dat, want het is een zinloze daad. Dit wil zeggen, ruzie maken over de kleinste zaak is zinloos. Toen Abdullah bin Ubay, die daar op dat moment aanwezig was, dit hoorde, zei hij kan dit gedaan hebben. Dit wil zeggen, een muhajir kan een man van de Ansar geslagen hebben, ook al is het een klap. Maar bij Allah, als we terugkeren naar Medina, dan zullen zeker de meest eervolle, de meest ellendige eruit gooien. Hazrat Umar antwoordde: o boodschapper van Allah, geef mij toestemming om het hoofd van deze hypocriet af te hakken. De heilige profeet, vrede zij met hem, zei: laat hem. Ik wil niet dat de mensen zeggen dat Mohammed zijn metgezellen doodt. De details van dit incident zijn vermeld in Life and Character of the Seal of the Prophets. Ik zal dit laten, zoals het al eerder vermeld is. Niettemin wordt in Sirat ibn Hisham vermeld dat in zijn laatste dagen, wanneer Abdullah bin Ubay zulke dingen zou zeggen, zijn mensen hem als uiterst indolent zouden bestempelen. Toen de heilige profeet, vrede zij met hem, hoorde van zijn toestand, zei hij tegen Hazrat Umar: o Umar, de dag dat je mij toestemming vroeg om hem te doden, als ik jou toestemming had gegeven, zouden de mensen minachting hebben en kwaad spreken. Maar als ik nu diezelfde mensen die voorheen minachting zouden hebben getoond, beveel om hem te doden, dan zouden ze het graag doen. Na geduld te hebben getoond, hebben juist die mensen die hem voorheen steunden, nu zijn taak aan het licht is gekomen, zich tegen hem gekeerd, en kunnen zelfs zo ver gaan dat ze hem doden. Hazrat Umar zei: bij Allah, ik weet nu dat de beslissing van de heilige profeet, vrede zij met hem, veel groter en gezegender was dan mijn suggestie. Toen de heilige profeet, vrede zij met hem, op het punt stond het begrafenisgebed te leiden van Abdullah bin Ubay, de leider der hypocrieten, zei Hazrat Umar: Allah de Almachtige heeft verboden om het begrafenisgebed van hypocrieten te leiden. De heilige profeet, vrede zij met hem, zei: mij is de keuze gegeven of ik vergeving voor hen moet vragen of niet. Aldus leidde de heilige profeet, vrede zij met hem, zijn begrafenisgebed. Toen Allah de Almachtige het leiden van het begrafenisgebed van zulke mensen ronduit verbood, leidde de heilige profeet, vrede zij met hem, daarna nooit meer het begrafenisgebed van een huichelaar. Abu Salma heeft overgeleverd van Hazrat Jabir bin Abdullah dat op de dag van de slag bij Khandak Hazrat Umar na zonsondergang kwam en de ongelovigen van de Quraysh vermaande. Hij zei: o boodschapper van Allah, ik was niet eens in staat om het asrgebed te verrichten, en het is nu na zonsondergang. De heilige profeet, vrede zij met hem, zei: bij God, ook ik heb de gebeden niet verricht. Vervolgens stonden we op en gingen we richting Bhutan. Bhutan was de naam van een van de valleien in Medina. Daar verrichtte de heilige profeet, vrede zij met hem, de wassing. En wij verrichten ook de wassing voor het gebed. En vervolgens baden wij het asrgebed na zonsondergang. Hierna verrichtte de heilige profeet, vrede zij met hem, het maghribgebed. Dit is een overlevering van Bukhari. Er zijn verschillende meningen over hoeveel gebeden de heilige profeet, vrede zij met hem, en zijn metgezellen niet konden verrichten tijdens de slag van Khandak.
en er zijn verschillende overleveringen in dit verband. In een overlevering verklaart Hazrat Jabir: op de dag van de slag bij Khandak vervloekte Hazrat Umar de ongelovigen en zei: ik kon het asrgebed niet verrichten, totdat de zon was ondergegaan. Hij zei toen dat hij naar Bhutan ging en het asrgebed verrichtte, nadat de zon was ondergegaan, waarna hij het maghribgebed verrichtte. Dit is ook een overlevering van Bukhari. In de vorige overlevering werd vermeld dat de heilige profeet, vrede zij met hem, ook bij hem was. Hazrat Ali heeft overgeleverd dat de heilige profeet, vrede zij met hem, op de dag van de slag bij Khandak zei: mogen Allah de huizen en de graven van die ongelovigen met vuur vullen, aangezien ze ons bezig hielden en ons ervan weerhielden Salat al-Wusta te verrichten, totdat de zon was ondergegaan. Vervolgens overlevert Abu Ubaidah bin Abdullah van zijn vader. De vorige overlevering van Hazrat Ali was ook uit Bukhari, dat op de dag van Khandak de afgodendienaren de heilige profeet, vrede zij met hem, verhinderde om 4 gebeden te verrichten, totdat een deel van de nacht was verstreken, zoals Allah had gewild. De verteller zegt verder dat de heilige profeet, vrede zij met hem, Hazrat Bilal opdroeg de azaan te roepen. Hij droeg hem vervolgens op de ikama te roepen en leidde het zorggebed. Vervolgens droeg hij hem op om de ikama te roepen en leidde het asrgebed. Vervolgens droeg hij hem op om de ikama te roepen en leidde het maghribgebed. Vervolgens droeg hij hem op om de ikama te roepen en leidde het isha-gebed. Dit is een overlevering van Musnad Ahmed bin Hanbal. De beloofde Messias ﷺ heeft al deze overleveringen als zwak beschouwd, behalve 1, waarin wordt vermeld dat de heilige profeet, vrede zij met hem, het asrgebed alleen verrichtte, vlak voor het verstrijken van de voorgeschreven tijd. Bij het weerleggen van de beschuldiging van de christelijke priester Fatimasi, waarin hij verklaarde dat de heilige profeet, vrede zij met hem, 4 van de gebeden na de voorgeschreven tijd verrichtte, verklaarde de beloofde Messias ﷺ: deze satanische list van jou door te beweren dat 4 gebeden werden gecombineerd op het moment van het graven van de geul, onthield in feite jouw niveau van kennis. Want het woord dat is gebruikt is kaza. O dwaas, het woord kaza wordt gebruikt met verwijzing naar het verrichten van het gebed. Niet dat een gebed volledig werd opgegeven. De term kaza is nooit van toepassing op een geval waarin een gebed wordt gemist. Als iemand zijn gebed volledig mist, wordt het woord fout gebruikt. Dit wil zeggen dat het gebed voorbij is. Het is om deze reden dat we een uitdaging van 5000 roepies hebben uitgevaardigd, omdat er zulke onwetende mensen bestaan die beschuldigingen uiten tegen de islam, en toch kennen ze niet eens de juiste betekenis van kaza. Iemand die niet eens het juiste woordgebruik kan aanwenden, hoe kan zo'n dwaas dan beweren dat hij de capaciteiten bezit om zulke ingewikkelde zaken te bekritiseren? Wat betreft de bewering dat 4 gebeden gecombineerd werden bij het graven van de geul, het antwoord op deze dwaze gedachte is dat Allah de Almachtige zegt dat het geen kwaad kan. Dit wil zeggen, er is niet zulke striktheid die ertoe leidt dat de mens vernietigd wordt. Daarom heeft hij het toegestaan om de gebeden te combineren of ze te verrichten na de voorgeschreven tijd in bepaalde verzachtende omstandigheden en in tijden van gevaar. Er is echter geen authentieke hadith die verklaart dat 4 gebeden allemaal samen gecombineerd werden. In feite staat in Fathul Bari, een verklaring van Sahih Bukhari, dat slechts 1 gebed, het asrgebed, dicht bij het verstrijken van zijn voorgeschreven tijd werd verricht. Als je op dat moment voor ons aanwezig was, de beloofde Messias richt zich hier tot de tegenstander, dan zouden we je hebben laten zitten en je hebben gevraagd om de authentieke overlevering te presenteren, waarin staat dat 4 gebeden werden gecombineerd. In het licht van de Sharia zijn er 4 gebeden die gecombineerd kunnen worden. Met andere woorden, het Zohr en het Asr-gebed kunnen samengevoegd worden. En het Maghrib en het Isha-gebed kunnen samengevoegd worden. Er is inderdaad 1 zwakke overlevering die stelt dat de Zohr, Asr, Maghrib en Isha-gebeden allemaal gecombineerd werden. Echter, alle andere authentieke overleveringen verwerpen deze specifieke overlevering. Het enige dat bewezen is dat alleen het Asr-gebed verricht werd dicht tegen het einde van zijn voorgeschreven tijd. Met betrekking tot de rol van Hazrat Umar ter gelegenheid van het verdrag van Hudaybiyah staat geschreven dat de heilige profeet, vrede zij met hem, Hazrat Umar opriep om hem naar de oudsten van Quraysh te sturen en hen te informeren over de reden waarom de heilige profeet, vrede zij met hem, naar Mekka reisde.
Hierop antwoordde Hazrat Umar: O boodschapper van Allah, vrede zij met hem, ik vrees voor mijn leven vanwege wat de Quraysh zouden kunnen doen, want ze zijn goed op de hoogte van de vijandschap tussen ons en hoe streng ik hen behandel. Bovendien is er niemand van mijn stam, de Banu Adi, die in Mekka aanwezig is, die mij bescherming kan bieden. Vandaar dat Hazrat Umar een lichte aarzeling uitte. En volgens een andere overlevering zei Hazrat Umar: O boodschapper van Allah, vrede zij met hem, als u het wenst, zal ik naar hen gaan. De heilige profeet, vrede zij met hem, zei echter niets. Hazrat Umar zei toen: ik zal u informeren over een persoon die in de ogen van de Quraysh meer gerespecteerd is dan ik. Dat is Hazrat Usman bin Affan. Hierop riep de heilige profeet, vrede zij met hem, Hazrat Usman, en stuurde hem naar Abu Sufyan en andere oudsten van de Quraysh, zodat hij hen kon informeren dat de heilige profeet, vrede zij met hem, niet kwam met de bedoeling om te vechten. Hij kwam slechts om de bedevaart van de Kaaba te verrichten en om de heiligheid ervan te eren. De details van dit incident zijn vermeld met verwijzing naar Hazrat Usman. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib heeft geschreven: terwijl de voorwaarden van het verdrag werden opgesteld, vond Abu Jandal, de zoon van Suhail bin Amr, die de gezant van de Quraysh was, plotseling de weg naar deze vergadering, struikelend in kettingen en handboeien. Deze jongeman was door het volk van Mekka gevangen genomen toen hij moslim werd, en ze hadden hem aan zware kwellingen onderworpen. Toen het te weten kwam dat de heilige profeet, vrede zij met hem, zo dicht bij Mekka was gekomen, ontsnapte hij op de een of andere manier aan de gevangenschap van de Quraysh, en nog steeds vastgebonden in zijn boeien, slaagde hij erin om naar Hudaybiyah te wankelen. Toevallig kwam hij daar aan op een moment dat zijn vader de voorwaarden stelde: iedere persoon die van het volk van Mekka naar de moslims komt, ook al is hij een moslim, zal teruggezonden worden. Abu Jandal wierp zich voor de moslims en riep zeer pijnlijk uit: O moslims, ik word aan deze marteling blootgesteld, alleen omdat ik de islam heb aanvaard. Red mij omwille van God. Toen ze dit zagen, begonnen de moslims in doodangst te woelen, maar ook Suhail bleef koppig en zei tegen de heilige profeet, vrede zij met hem: volgens dit verdrag is dit de eerste eis die ik aan u stel, dat u Abu Jandal overlevert aan mij. De heilige profeet, vrede zij met hem, zei: het verdrag moet nog worden afgerond. Suhail zei: als u hem niet aan mij teruggeeft, beschouw dit verdrag dan als ontbonden. Om de zaak op te lossen, zei de heilige profeet, vrede zij met hem: laat het gaan en schenk Abu Jandal aan ons, als een daad van gunst en vriendelijkheid. Suhail zei: nee, dit zal nooit gebeuren. De heilige profeet, vrede zij met hem, zei: Suhail, wees niet koppig, luister naar mij hierover. Suhail zei: ik kan dit in geen geval accepteren. Hierop riep Abu Jandal nogmaals uit: O moslims, zal je moslimbroeder teruggezonden worden naar de afgodendienaren na zulk een zware marteling te hebben ondergaan? Het is vreemd om op te merken dat Abu Jandal in die tijd geen beroep deed op de heilige profeet, vrede zij met hem, maar veel eer op de gewone moslims. Misschien was dit omdat hij wist dat, ongeacht hoeveel pijn de heilige profeet, vrede zij met hem, in zijn hart hield, hij nooit zou toestaan dat het verdrag nadelig zou worden beïnvloed. Hij verwachtte echter dat de rest van de moslims misschien in hun verontwaardiging op dat moment een manier zouden vinden om zijn vrijheid te rechtvaardigen, aangezien de clausules van het verdrag nog steeds werden overgeschreven. Desondanks en ongeacht hoe emotioneel de moslims waren, was het onmogelijk voor hen om een standpunt in te nemen tegen de wens van de heilige profeet, vrede zij met hem. De heilige profeet, vrede zij met hem, zweeg enige tijd. Hij zei toen pijnlijk: O Abu Jandal, wees geduldig, kijk naar God, want hij is het die voor jouw bevrijding en voor jouw zwakke moslimbroeders zal zorgen. Op dit ogenblik zijn wij aan onze omstandigheden gebonden, want wij hebben reeds een overeenkomst met de bewoners van Mekka gesloten. En wij kunnen niet in strijd met deze overeenkomst handelen.
De moslims waren getuigen van dit tafereel en in religieuze verontwaardiging raakten hun ogen vervuld van woede, maar uit respect zwegen zij voor de heilige profeet, vrede zij met hem. Ten slotte kon Hazrat Umar het niet meer verdragen. Hij kwam naar de heilige profeet, vrede zij met hem, en vroeg met een trillende stem: bent u niet de waarheidsgetrouwe boodschapper van Allah? De heilige profeet, vrede zij met hem, antwoordde: ja, dat ben ik inderdaad. Umar antwoordde: zijn wij niet op de waarheid en onze vijand op valsheid? De heilige profeet, vrede zij met hem, antwoordde: ja, inderdaad, zo is het. Umar zei: waarom zouden wij dan deze vernedering moeten verdragen? Met betrekking tot onze ware religie. Bij het zien van deze toestand van Hazrat Umar, zei de heilige profeet, vrede zij met hem, beknopt: kijk Umar, ik ben de boodschapper van God. Ik begrijp de wil van God en ik kan er niet tegen handelen. En hij is het die mijn helper zal zijn. Maar de verontwaardiging in de stemming van Hazrat Umar groeide moment na moment. Hij begon te zeggen: had u niet gezegd dat we het waaf rond de Kaaba zouden verrichten? De heilige profeet, vrede zij met hem, zei: ja, dat heb ik inderdaad gezegd. Maar heb ik ook gezegd dat deze twaaf zeker dit jaar zou zijn? Umar zei: nee, dat heb je niet gezegd. De heilige profeet, vrede zij met hem, antwoordde: wees dan geduldig. Als God het wil, zul je inderdaad Mekka binnengaan en de twaaf van de Kaaba verrichten. Echter, in deze staat van emotie was Hazrat Umar niet tevreden. Niettemin vanwege het buitengewoon ontzag voor de heilige profeet, vrede zij met hem, vertrok Hazrat Umar en ging naar Hazrat Abu Bakr. In zijn emotie stelde hij dezelfde vraag opnieuw en Hazrat Abu Bakr antwoordde ook op dezelfde manier als de heilige profeet, vrede zij met hem. Echter, Hazrat Abu Bakr adviseerde hem ook: o Umar, kijk hier, beheers jezelf. Laat je greep niet verslappen van het touw van de boodschapper van Allah. Bij God, deze man in wiens hand wij de onze hebben gegeven, is zonder twijfel waarheidsgetrouw. Hazrat Umar zei dat hij op dat moment vanwege zijn emotie zulke dingen zei. Maar later voelde hij zich buitengewoon berouwvol. Bovendien, om de gevolgen van deze zwakheid weg te werken, als een vorm van berouw, verrichtte hij vele vrijwillige daden als een boetedoening. Met andere woorden, hij gaf liefdadigheid, vaste, verrichtte vrijwillige gebeden en bevrijdde zelfs talrijke slaven, zodat deze vlek van zwakheid gereinigd kon worden. Hazrat Khalifatul Masih IV zou ook toespraken houden ter gelegenheid van de Jalsa voorafgaand aan zijn khilafat. Ik zal een deel in verband hiermee presenteren. Hij verklaart: er is geen twijfel dat de angst die uitging van het hart van Hazrat Umar in de vorm van een vraag ook gevoeld werd in de harten van vele anderen. De emoties die werden uitgedrukt door zijn tong waren niet alleen de gevoelens van Umar, maar ongetwijfeld werden ze ook gevoeld door vele anderen. De moed die Hazrat Umar toonde om dit gevoel te uiten was een vergissing van zijn kant, die Hazrat Umar daarna altijd heeft betreurd. Hij vastte veel, verrichtte vele gebeden, gaf liefdadigheid in overvloed en drenkte de gebedsmatten in angst, terwijl hij voortdurend istighfar reciteerde, maar nog steeds was het vuur van spijt niet gedoofd. De angst die gevoeld werd ten tijde van het verdrag van Hudaybiyah was tijdelijk en werd zeer snel omgezet in tevredenheid, door de barmhartigheid die vanuit de hemel geschonken werd. Echter, het gevoel van spijt dat in het hart van Umar was achtergebleven vanwege deze vraag die hij in haast had gesteld, bleef in hem aanwezig en dit gevoel verliet hem nooit. Hij zou altijd wensen dat hij nooit zo'n vraag had gesteld aan de heilige profeet, vrede zij met hem. Hazrat Khalifatul Masih IV verklaart verder: ik denk er vaak over na dat toen Hazrat Umar zijn laatste adem uitblies, dicht bij zijn overlijden en aan het bidden was: La li wa la alayya. O Allah, ik zoek niet de beloning voor mijn goede daden, maar ik zoek vergeving voor mijn zonden. Van al deze fouten was degene die hij misschien de grootste angst heeft bezorgd, degene die hij had begaan in de vlakte van Hudaybiyah, op het moment dat de voorwaarden van het verdrag van Hudaybiyah werden vastgelegd. Bij het zien van de rusteloosheid en de pijn van de metgezellen, wist alleen zijn geliefde God, die zijn meest uitmuntende vriend was, de toestand van het hart van de heilige profeet, vrede zij met hem.
Maar door deze 3 eenvoudige zinnen die hij uitsprak van zijn gezegende tong tot Hazrat Umar, liet de heilige profeet, vrede zij met hem, een grote boodschap achter voor degenen die zorgvuldig nadenken. Ten tijde van het verdrag van Hudaybiyah werd het perkament dat de voorwaarden bevat van het verdrag tussen de moslims en Quraysh van Mekka, ook ondertekend door Hazrat Umar. Hierover schrijft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib. 2 kopieën van deze overeenkomst werden overgeschreven en als getuige zetten vele gewaardeerde mensen hun handtekening. Van de moslims waren het Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar, Hazrat Usman, Abdurrahman bin Auf, Saad bin Abi Waqas en Abu Ubaidah. Nadat de overeenkomst was gesloten, nam Suhail bin Amr een exemplaar van de overeenkomst en keerde terug naar Mekka, terwijl het andere exemplaar bij de heilige profeet, vrede zij met hem, bleef. Over de terugreis van Hudaybiyah staat er geschreven in Life and Character of the Seal of the Prophets. Na het brengen van zijn offer beval de heilige profeet, vrede zij met hem, de terugkeer naar Medina. Op dat moment was het iets minder dan 20 dagen geleden dat de heilige profeet, vrede zij met hem, in Hudaybiyah was aangekomen. Tijdens zijn terugreis, toen de heilige profeet, vrede zij met hem, Qur al-Ghamim bij Usfan bereikte. Usfan ligt 103 kilometer van Mekka en Qur al-Ghamim is een vallei gelegen op 8 mijl van Usfan. En het nacht was, deed de heilige profeet, vrede zij met hem, een aankondiging en verzamelde alle metgezellen. Hij zei, deze nacht is mij een hoofdstuk geopenbaard en het is mij dierbaarder dan alle dingen van deze wereld. En het is als volgt. Inna fatahna laka fatham mubina. ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. Dit zijn de verzen 2 tot en met 4 van Surat al-Fatah en het gaat verder. Het 28ste vers is als volgt. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لا تدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين مهلكين رؤوسكم ومكسرين لا تخافون. Betekenis: O boodschapper, voorwaar, wij hebben u een klaarblijkelijke overwinning verleend, dat Allah u tegen uw voorafgaande en toekomstige, aan u toegeschrevene zonden mogen behoeden, en dat hij zijn gunst aan u mogen vervolmaken en u op het juiste pad mogen leiden, en dat Allah u met een machtige hulp mogen ondersteunen. Voorwaar, Allah vervulde het visioen van zijn boodschapper naar waarheid. Voorzeker, gij zult de heilige moskee te Mekka in vrede binnengaan, met haar geknipt of geschoren zonder vrees. Met andere woorden, indien je dit jaar Mekka zou zijn binnengegaan, zou je niet in veiligheid zijn binnengegaan, maar in oorlog en bloedvergieten. In het visioen had God echter een veilige binnenkomst getoond, en daarom is er dit jaar, als gevolg van de overeenkomst, een staat van veiligheid ontstaan. Nu, in overeenstemming met het visioen van God, zal je weldra in veiligheid de heilige moskee binnengaan. Inderdaad, het gebeurde zo. Toen de heilige profeet, vrede zij met hem, deze verzen aan de metgezellen reciteerde, aangezien de harten van enkele metgezellen nog steeds de bitterheid van het verdrag van Hudaybiyah voelden, werden zij verrast, denkend dat hoewel zij in mislukking terugkeerden, maar toch God hen goede wensen gaf op hun overwinning. Sommige haastige metgezellen zeiden zelfs, is het een overwinning dat wij terugkeren, terwijl wij beroofd zijn van het verrichten van tawaf rond de Baitullah? Toen de heilige profeet, vrede zij met hem, deze woorden hoorde, uitte hij groot ongenoegen. In een korte maar krachtige toespraak zei hij, dit is een absurd bezwaar, want als je nadenkt zal het duidelijk worden dat het verdrag van Hudaybiyah waarlijk een gedenkwaardige overwinning is. De Quraysh die op oorlog uit waren, hebben zelf de oorlog verlaten en een vredesverdrag met ons gesloten en hebben beloofd het volgende jaar de deuren van Mekka voor ons te openen. Beschermd tegen het onheil van de Quraysh, keren wij nu in vrede en veiligheid terug, terwijl wij de geur van onze toekomstige overwinning ontvangen.
Voorwaar, dit is dus een grote overwinning. Zijn jullie alle vergeten hoe deze stam, de Quraysh, tegen jullie oorlogsaanvallen uitlokte in Uhud en Ahzab? Deze aarde, met al haar uitgestrektheid, werd eng voor jullie. En jullie ogen versteenden en jullie beefden van angst. Vandaag echter sluit juist deze Quraysh een verdrag van vrede en veiligheid met jullie. De metgezellen antwoordden: O boodschapper van Allah, wij hebben het begrepen, wij hebben het begrepen. Wij kunnen uw vooruitziende blik niet bereiken, maar wij hebben nu begrepen dat dit verdrag waarlijk een gedenkwaardige overwinning voor ons is. Voorafgaand aan deze toespraak van de heilige profeet, vrede zij met hem, was Hazrat Umar ook in een staat van extreme ongerustheid. Daarom vertelde hij zelf dat bij de terugkeer van Hudaybiyah, toen de heilige profeet, vrede zij met hem, 's nachts reisde, hij zichzelf voor hem presenteerde en terwijl hij zich tot de heilige profeet, vrede zij met hem, richtte, wenste hij iets tegen hem te zeggen. De heilige profeet, vrede zij met hem, bleef echter stil. Hij sprak hem een tweede en derde keer aan, maar de heilige profeet, vrede zij met hem, zweeg zoals voorheen. Hij was enorm gekwetst door deze stilte van de heilige profeet, vrede zij met hem. Daarom ging hij voor de hele groep van de moslims uit en zei tegen zichzelf: O Umar, je bent geruïneerd. Je hebt de heilige profeet, vrede zij met hem, 3 keer aangesproken, maar de boodschapper van Allah, vrede zij met hem, antwoordde niet. Hij begon zich ernstig zorgen te maken over wat er aan de hand was. Hij begon te vrezen dat een Koranvers in zijn verband zou zijn geopenbaard. Er was niet veel tijd voorbij gegaan toen een man zijn naam riep en zei: de boodschapper van Allah heeft Umar bin Khattab geroepen. Hij zei tegen zichzelf: ik ben er zeker van dat er een Koranvers over mij is geopenbaard. Dus verontrust presenteerde hij zich haastig voor de heilige profeet, vrede zij met hem. En na hem met vredesgroeten begroet te hebben, kwam hij aan zijn zijde staan. De heilige profeet, vrede zij met hem, zei: op dit moment is mijn zoon Surah geopenbaard, die mij dierbaarder is dan alle dingen van deze wereld. Toen reciteerde de heilige profeet, vrede zij met hem, de verzen van Surat al-Fatah. Hazrat Umar vroeg: O boodschapper van Allah, is dit verdrag werkelijk een overwinning voor de islam? De heilige profeet, vrede zij met hem, zei: ja, dit is waarlijk onze overwinning. Hierop vond Hazrat Umar voldoening en zweeg hij en de heilige profeet, vrede zij met hem, keerde terug naar Medina. Hazrat Muslim Maud verklaart: ter gelegenheid van het verdrag van Hudaybiyah sloot de heilige profeet, vrede zij met hem, een vredesverdrag met afgodendienaren, waardoor de metgezellen grote angst voelden, dat zelfs een persoon van het kaliber van Hazrat Umar zichzelf presenteerde voor de heilige profeet, vrede zij met hem, en zei: O boodschapper van Allah, heeft Allah de Almachtige u niet zijn belofte gegeven dat wij de omlopen van de Kaaba zullen verrichten, of is de overwinning niet voorbestemd voor de islam? De heilige profeet, vrede zij met hem, antwoordde: inderdaad. Hazrat Umar legde toen voor: waarom hebben wij dan een vredesverdrag gesloten, terwijl wij onderworpen werden? De heilige profeet, vrede zij met hem, antwoordde: ongetwijfeld heeft Allah de Almachtige zijn belofte vervuld, dat wij omlopen van de Kaaba zullen verrichten. Maar hij heeft niet verklaard dat het zeker dit jaar zal zijn. De verslagen over het leven van Hazrat Umar zullen in de toekomst voortgezet worden, als God het wil. Op dit moment zal ik enkele overledenen noemen en hun begrafenisgebeden leiden. De eerste is die van Malik Muhammad Yusuf Salim Sahib, die de leiding had over de Zoednawisi-afdeling. Hij overleed op de leeftijd van 86 jaar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hij was de enige Ahmadi in zijn familie en hij aanvaarde Ahmadiyyat in 1952. Zijn oudere broer vond werk voor hem bij de spoorwegen. In die tijd was de hoofdingenieur daar een Ahmadi genaamd Mir Hamidullah Sahib. Hij ontving de krant Al-Fazl en Mir Hamidullah Sahib predikte regelmatig aan hem. Salim Sahib werd Ahmadi na het lezen van Al-Fazl. Toen zijn familie erachter kwam, begonnen ze hem te dreigen dat ze hem zouden doden als hij Ahmadiyyat niet zou verlaten. Niettemin verliet hij zijn huis, maar hij verliet Ahmadiyyat niet op. Uiteindelijk, toen de situatie verslechterde, was de manier waarop hij zijn huis moest verlaten, dat zijn moeder op een nacht, zonder het haar andere zonen te laten weten, tegen hem zei: ga hier weg en kom nooit meer terug, anders komt je leven in gevaar. Hij voltooide zijn master in islamitische studies aan de Punjab Universiteit, waarna hij zich in 1958 aansloot bij Jamia Ahmadiyya. In 1963 studeerde hij af aan Jamia Ahmadiyya en werd hij aangesteld in het Ifta-kantoor bij Malik Saifur Rahman Sahib, de mufti van de gemeenschap. In 1967 werd hij vervolgens overgeplaatst
naar de Zoet-Novisi-afdeling toen Maulana Muhammad Yaqub Tahir Sahib, verantwoordelijk voor de Zoet-Novisi-afdeling, overleed. Benoemde Hazrat Khalifatul Masih III Malik Muhammad Yusuf Salim Sahib in zijn plaats, waar hij bleef dienen als de verantwoordelijke tot 1985. In het Zoet-Novisi-kantoor kreeg hij de taak om verslagen voor te bereiden van Hazrat Khalifatul Masih's toespraken, preken, programma's en reizen enzovoort. In 1978 vond de Breaking of the Cross-conferentie plaats in Londen, die werd bijgewoond door Hazrat Khalifatul Masih III. Malik Muhammad Yusuf Salim Sahib woonde deze conferentie samen met hem bij en stelde het verslag ervan op. Hij assisteerde Hazrat Khalifatul Masih IV ook veel bij het voorbereiden van Swane Fazle Umar en Hazrat Khalifatul Masih IV prees hem op een uitstekende manier. In 1983, toen Hazrat Khalifatul Masih IV een tournee maakte door Australië, Fiji en Singapore, was Malik Yusuf Salim Sahib ook aanwezig. Na de migratie had hij de taak om audiocassettekopieën voor te bereiden, die hij op een uitstekende manier vervulde. Vanwege de vereiste zorgvuldigheid ging hij zelf naar een plaats in Faisalabad om deze audiocassettes in een huis voor te bereiden en ze op de terugweg mee te nemen. Hij diende ook enkele jaren als missionaris in het veld. Hij had de gelegenheid om te werken aan Khutbat-e-Tahir in de Tahir Foundation. Hij had de gelegenheid om de handelingen van de Shura op te schrijven. Na zijn pensionering bleef hij de Jamaat dienen, maar nam in 2013 verlof wegens zijn ziekte. Hij trouwde 2 keer. Uit zijn eerste huwelijk had hij een dochter. Waarna zijn vrouw later overleed. Hij hertrouwde en daaruit heeft hij 2 zonen en 3 dochters. Zijn dochter Qudsiya Mahmoud Sardar zegt: onze vader zorgde ervoor dat we een stevige band met Allah hadden en herinnerde ons daar voortdurend aan. Hij was heel nauwgezet over onze gebeden en was boos als wij onze gebeden te laat verrichtten. Hij zou vurig bidden in zijn tahajjud gebeden. Hij reciteerde elke dag een deel van de heilige Koran en zelfs tijdens zijn ziekte vroeg hij altijd of het tijd was voor het gebed. Hij was zeer bewust van zijn gebeden. Hij heeft ons liefde en gehoorzaamheid voor Khilafat bijgebracht. Hij zelf had een grote liefde voor Khilafat. Hij zei altijd dat alle zegeningen te vinden zijn in gehoorzaamheid aan Khilafat. Hij doorstond grote ontberingen ter wille van Ahmadiyyat. De adjunct kabinetsecretaris Rashid Tayyib Sahib zegt: gedurende de tijd van de Hazrat Khalifatul Masih III trad Mirza Salim Sahib toe tot de Zoet-Novisi-afdeling. Hij was in staat om voor een langere periode in deze afdeling te dienen. Hij zou toespraken enzovoort uitschrijven. Hij stelde verslagen op voor de Jamaat-krant Al-Fazl. Hij voerde zijn werk uit met grote verantwoordelijkheid, bekwaamheid en op een uitstekende manier. Hij bezat ook een hoge literaire standaard en zoals ik al zei, had hij ook de gelegenheid om Hazrat Khalifatul Masih III en Hazrat Khalifatul Masih IV te vergezellen op buitenlandse bezoeken aan Afrika en Europa. Hij lette op de kleinste details in zijn werk. Hij schreef elk woord met grote concentratie en voorzichtigheid en terwijl hij schreef bad hij, zodat hij niet zou afdwalen van de ware betekenis. Zelfs na zijn pensionering in 2013, als er ooit problemen waren bij het samenstellen van het verslag voor de Shura, kwam hij onmiddellijk opdagen wanneer hij naar het kantoor van de privésecretaris werd geroepen. En hij zei altijd dat hij het een eer vond. Ik herinner mij ook dat hij een zachtaardig persoon was die in zijn werk verzonken bleef en hij voldeed aan zijn plicht om een levenstoegewijde te zijn. Hij voltooide rustig al zijn werk, stelde nooit eisen en leidde een eenvoudig leven. Moge de Almachtige Allah zijn vergeving en barmhartigheid schenken en zijn nageslacht in staat stellen zijn deugden voort te zetten. De volgende begrafenis is die van de gerespecteerde Shoaib Ahmed Sahib, een toegewijde die de zoon was van Bashir Ahmed Kalafkhana Derwesh van Qadian. Hij overleed op de leeftijd van 56 jaar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hij begon de gemeenschap te dienen in 1987. Hij werkte in verschillende afdelingen van Sadr Anjuman als arbeider, afser en nazir. Hij was in staat om te dienen als in charge Daftar Uliya en Jalsa Salana Ahmadiyya, nazir Baitul Mal Kharch, nazim Waqf Jadid, Mal Afsar Jalsa Salana en president Khuddamul Ahmadiyya India. Zijn diensttijd omvatte meer dan 33 jaar. Hij was zeer geneigd tot aanbidding en was regelmatig in het verrichten van de tahajjud en nawafil. Hij toonde ook een hoge mate van gehoorzaamheid aan Khilafat. Hij zei altijd dat de ontvangen instructies onmiddellijk uitgevoerd moesten worden. Hij bezat een diepgaande kennis van de heilige Koran. Hij bestudeerde ook de boeken van de beloofde Messias ﷺ en de Khulafa. Hij bezat een breed scala aan religieuze kennis en was in staat om een toespraak te houden over elk onderwerp. Hij bezat een goede moraal en was sociaal. Hij toonde liefde en medeleven aan iedereen. Hij zorgde goed voor hen die in nood verkeerden. Iedereen in Qadian sprak vol lof over hem. Hij was zeer geduldig en dankbaar. De overledene was een Musi. Hij wordt overleefd door zijn vrouw en 2 zonen. Hij was de schoonzoon van Jalaluddin Nayyar Sahib, Sadr Anjuman Ahmadiyya Qadian. Rafiq Beg Sahib Nazir Baitul Mal Ahmad Qadian schrijft: ik had de gelegenheid om 18 jaar met hem samen te werken in Majlis Khuddamul Ahmadiyya India en het kantoor van Jalsa Salana Qadian. Hij zou al degenen die dienden leiden met zijn eigen praktische voorbeeld. Tijdens de dagen van Jalsa Salana bleef hij in zijn kantoor tot 3 of 4 uur in de ochtend en inspecteerde ook de accommodatie. Als hij een tekortkoming zag, zou hij die onmiddellijk verhelpen. Hij zou altijd elke vrijwilliger adviseren om rechtvaardigheid te hanteren in de zorg voor de gasten van de beloofde Messias. Als een vrijwilliger onrechtvaardig handelde, zou hij zich bij de gasten zelf verontschuldigen. Zijn zwager heeft ook geschreven: hij zei altijd dat hij nooit enige wrok koesterde tegen een persoon in de wereld. Een inspecteur van Wakalat-e-Mal Tahrik-e-Jadid schrijft: hij had een tournee van zijn provincies in Kerala en Tamil Nadu die 75 dagen duurde. Gedurende deze tijd werd ik ziek en hij zorgde voor mij zoals elk ouder dat zou doen. Mogen Allah de Almachtige de overledene zijn vergeving en barmhartigheid schenken. En zijn kinderen en vrouw geduld en verdraagzaamheid schenken en hen in staat stellen zijn deugden voort te zetten. Het volgende begrafenisgebed is die van Maqsood Ahmed Bhatti Sahab, een missionaris uit Qadian die op 18 mei op 52-jarige leeftijd overleed. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hij was afkomstig van de Jamaat in Charkor district Rajouri, provincie van Jammu Kashmir. Zijn diensttijd was 30 jaar. Hij was in staat om te dienen als Amir Zone Lucknow en als missionaris, hoofdverantwoordelijke Srinagar, voor ongeveer een jaar. Van 2017 tot aan zijn overlijden was hij voltijds in dienst als centrale qazi. Hij diende actief in Qaza met grote oprechtheid. Hij regelde tientallen zaken. Hij zou zich altijd bezighouden met de verantwoordelijkheden die hem waren toegewezen. In feite, in de afgelopen dagen toen hij ziek in het ziekenhuis lag, omdat hij het coronavirus had opgelopen, was hij nog steeds bezorgd over zijn werk. Hij was zeer sociaal, goedaardig, moedig, intelligent en een actieve toegewijde. De overledene was een Musi. Hij wordt overleefd door zijn moeder, 3 broers, zijn vrouw en 3 dochters. Mogen Allah de Almachtige de overledene met vergeving en barmhartigheid behandelen en zijn dochters in zijn bescherming houden en hen in staat stellen zijn deugden voort te zetten. De volgende begrafenis is die van Javed Iqbal Sahib uit Faisalabad, die op 66-jarige leeftijd overleed. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zijn zoon Talha Javed schrijft: Ahmadiyyat werd in zijn familie geïntroduceerd door zijn overgrootvader van vaderskant, Baba Jakira, die beroemd was om het maken en repareren van molenstenen. Hij voerde zijn werk uit door in de straten te roepen en tegelijkertijd zong hij met luide stem coupletten van de beloofde Messias ﷺ, om wegen te openen om de boodschap te verspreiden.
Bij de genade van Allah, naast de reguliere gebeden, verrichtte hij regelmatig het tahajjud-gebed en adviseerde hij iedereen thuis om het gebed in congregatie te verrichten. En in feite werden regelmatig gezamenlijke gebeden thuis verricht. Hij reciteerde regelmatig de heilige Koran samen met de vertaling ervan. Hij luisterde vooral naar de vrijdagpreken en liet iedereen thuis bij hem zitten om naar de preek van MTA te kijken. Hij had een grote passie voor het dienen van het geloof. Na de omstandigheden van 1984, toen de audiopreek van de kalif op cassette werd uitgezonden, stopte hij de cassettes in een zak en ging op zijn fiets van dorp naar dorp om ze af te leveren. Toen de MTA werd gelanceerd, liet hij een schotel bij hem thuis installeren en nodigde hij mensen bij hem thuis uit om naar de preek te luisteren. Hij wordt overleefd door zijn moeder, zijn vrouw, Abdul Basit, 2 zonen en een dochter. Mogen Allah de Almachtige hem met vergeving en barmhartigheid behandelen. De volgende begrafenis is die van de gerespecteerde Madiha Nawaz, echtgenote van Nawaz Ahmed Sahib, een missionaris uit Ghana. Zij overleed op 16 april op de leeftijd van 36 jaar. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Zij verbleef in Ghana, waar zij ook is overleden. Haar echtgenoot, die missionaris is, schrijft: gedurende 16 jaar heb ik gemerkt dat zij vele grote kwaliteiten bezat. Ze was zeer verdraagzaam en geduldig, vriendelijk en meelevend. Ze was een uitstekende moeder en een trouwe echtgenoot. In Ghana gaf ze, als ze de kans kreeg, les aan de plaatselijke kinderen. Ze leerde haar eigen kinderen de Koran. Ze behandelde haar schoonfamilie op een uitstekende manier. Zij reageerde nooit op harde woorden, maar toonde geduld en adviseerde mij om hetzelfde te doen. Zij zou anderen altijd adviseren om te bidden. Zij schonk aandacht aan de kleinste details als het ging om de morele opvoeding van haar kinderen. Ze sprak vaak over de zegeningen van Khilafat tegen haar kinderen om hen aan Khilafat te hechten. Ze zorgde voor de armen en was een deugdzaam persoon. Ze wordt overleefd door haar man en 3 kinderen. Furad Safi 13 jaar, Faizia 8 jaar en Zara 1 jaar oud. Alle 3 de kinderen maken deel uit van het Waqf-systeem, mashallah. Mogen God de Almachtige haar gebeden accepteren ten gunste van haar kinderen, haar positie in het paradijs verheffen en haar vergiffenis en barmhartigheid schenken. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر